Hoi, leuk dat je kijkt naar de laatste aflevering van Fotogeniek. En vandaag sta ik hier bij de PVC-fabriek op het Gemlo-terrein. En ik ben er niet alleen, ik ben hier met Peter. En Peter is procesoperator. Wat houdt het nou eigenlijk in? Ik denk het verstandigste is dat ik het je laat zien. Ja, kom, gaan we. Kom. Nou, wij gaan een controlerondje nu uitvoeren en we beginnen bij het begin van het proces. Dat is eigenlijk de opslagbol met MVC, dat is de grondstof voor onze PVC die we hier verwerken. En ja, ik wil jullie meenemen en dan laten zien waar ik zo al op let en wat ik controleer en waarom ik dat doe en hoe ik dat doe. Gaan we even kijken. Momenteel bevinden we ons bij de voeding van de MVC-bol. En daar staan twee filters. Ja. En die filters, daar is altijd één van in bedrijf. En dat filter dient ervoor voor ontreinigdheden uit de MVC te halen. Daar kan ook nog eens stukjes ijzer in zitten, rubber, etcetera, etcetera. En om dat te controleren hebben wij een drukverschilmeting op het filter aangebracht. En als die drukverschil boven 0,1, 0,12, afhankelijk van de hoeveelheid voeding, dan moeten we die filters schakelen. Dan gaan we de afsluiters dichtdraaien, een viertal stuks. En één filter dan ontgassen en het andere filter nemen we in bedrijf. Alsof je aan het stuur staat. Kapitein. Wacht, ja, dat alleen zo met de hand. Ga ik even een close-up maken. Je moet hier heel goed uitkijken met de lijnenspaal, dat de lijnen niet door het hoofd lopen. Ja, en dan mag je nou weglopen naar achter. Ja. Nou, dan gaan we ook, hè. We lopen nu het recovery gebouw binnen. Dat wil eigenlijk zeggen, alle MVC die we niet gebruikt hebben in het proces, wordt via grote compressoren en pompen terug in het systeem gebracht. Dus we gaan dat weer hergebruiken. Want dat is natuurlijk voordelig en ook goed voor het milieu. Daarbij, wat we daar controleren is de hoeveelheid zielwaters op de compressoren, anders zouden ze stuk lopen. Of er stikstof staat op de afgasleidingen om te voorkomen dat zich daar MVC gaat ophopen. En diverse filtertjes, watertjes, etc. Dus dat is wat wij ja, als operator, als controlerende taak daar uitvoeren. Nou, ik zie wel dat het erg donker is in die ruimte. Ja. Dus fototechnisch neem ik zo meteen een lampje mee. Ja. Ik ga niet flitsen, want dan halen we de sfeer eruit. Dan wordt het te kil. Het is al kil, maar het moet niet te kil worden. Dus ik neem een lampje mee, een continu lampje. Dat betekent dat ik continu licht op je schijn. Voor een extra effect, waardoor we wel nog gewoon de echte feel van de fabriek krijgen. Nou, lijkt me een strak plan. Ja, nou dan gaan we.
Nou, dit zijn een tweetal strippers. We hebben er in totaal 4. Die strippers die dienen ervoor om eigenlijk al de PVC-korrelpoeder te ontgassen met behulp van stoom. En stoom zorgt er dan voor dat die MVC, wat daarnet werd verteld in het recoverygebouw, weer terug hergewonnen wordt en in het proces weer teruggevoerd. Wat we hier nou specifiek zien in dit verhaal, is dat er momenteel de technische dienst bezig is met het vervangen van een pomp. Wat daar heel belangrijk is voor een operator, maar ook voor de technische dienstmedewerkers, dat zij op een veilige en verantwoorde manier hun werkzaamheden kunnen verrichten. Dat doen wij door middel van de toe- en de afvoeren volgens een systeem te vergrendelen en ervoor te zorgen dat de dienstdoende TD'er niet in contact komt met MVC of met product. Dit is ook echt een goede plek om wat close-ups te maken, want je gaat natuurlijk met wat dingen te werk. Dus dan haal ik daar de andere lens voor erbij. En wat ik ook heel gaaf van dit gebouw vind, als we aan die kant gaan staan, dan zie je het lijnenspel, wat eigenlijk een fabriek laat zien. Ja. En daarom wil ik graag dadelijk aan die kant ook nog een portret van je maken. Ik maak altijd een portret van iemand. Je ziet hier wel allemaal paaltjes staan, dus ik ga eigenlijk heel laag op de grond. Van een kikkerperspectief ga ik omhoog fotograferen. Jou mooi in beeld op de achtergrond, de beleving van een fabriek. Nou, heel vind je het goed? Ja, nou, dan gaan we dat doen. Prima. De 2470 voor het portretje. En dan krijg je echt wel een fabrieksgevoel. Hier bevinden we ons in de kwaliteitsruimte. En de kwaliteitsruimte, ja, wat moet een operator daar? Ja, een operator die doet ook metingen verrichten. En die metingen verrichten we om ervoor te zorgen dat de kwaliteit blijft zoals die moet zijn. Dus binnen de marges. Zijn er veranderingen in kwaliteit, moeten we voor in het proces aanpassingen doen. Nou, wat kunnen we bijvoorbeeld zeggen? Wat we hier meten, enerzijds meten we de hoeveelheid vocht in het eindproduct. We meten de densiteit, dat wil eigenlijk zeggen hoeveel kilo er in 1 kuub past. En dat is meestal zo 550, 560 kilo voor ons product. Dan meten we de vuildelen, dat wil dus zeggen een aantal dirts, zoals we het zeggen, die dan binnen de marge moeten blijven. En we meten ook de D50 en dat is eigenlijk al iets meer, dat is een korrelgrootte. Hoe hoger, hoe groter de korrel. En dan hebben we nog de kleurmeting. Kleurmeting is ook heel belangrijk, want je hebt wit en je hebt heel erg wit. En wij moeten dus zo wit mogelijk hebben, want de klanten vragen dat, omdat er ook verschillende producten worden gemaakt, zoals bloedzakjes, wat toch aan specificaties moet voldoen, dashboarden van auto's, vloerbedekking, etcetera, etcetera. Dus ons product is veel gevraagd en wordt ook in veel producten verwerkt. Ja. Niet snel. Zo, we hebben nu het product en daar gaan we even een mooie productfoto van maken. Dus we mag het echt zo vasthouden. En dan maakt er echt, ja, perfect, een close-up van. Dus je hoeft niet te lachen of zo, dat komt allemaal niet in beeld. Puur alleen het product.
Als ik aan een fabriek denk, dan denk ik echt aan van die vette doorkijkjes zoals je hierachter ziet. Met zo'n staal overal en heel rauw en heel gruw. En dat wil ik graag even fotograferen met een tof loopportret van onze Peter. Nou, kom maar Peter. Mag je daar gaan staan? Halverwege. Halverwege. Ik zeg wel stop. Stop. Ja. En dan mag je echt een beetje zo... Oh, wacht, ik pak heel eventjes de handschoenen. Ja? En dan gaan we daar even een vet portret van maken. Ja, top. Mag je even lachen? Ja, ja. Mag je even boos kijken? Ja. Mag je je handen een beetje in je broekentas? Een beetje zo... Ja. En je eentje mag laten hangen. Yes. En even goed kijken dat ik het lijnenspel goed in beeld heb. Ja, en dan mag je kijken of je het leuk vindt. Ja, we bevinden ons nu in de meetkamer van onze fabriek. Deze meetkamer die wordt bediend door 2 operators. Eén aan de linkerkant, de operator, die zorgt ervoor dat de reactoren worden gestart. Die zorgt ervoor dat het proces rustig loopt. En dan hebben we nog een operator aan deze kant zitten. Die doet eigenlijk hetzelfde werk een beetje als links, want ze kunnen elkaar vervangen. Maar hij schrijft ook nog het wachtverslag en zorgt ervoor dat onderhoudsmeldingen worden gemaakt indien dit noodzakelijk is. Dus dit is het hart van de fabriek en als je hier zit, dan ben je eigenlijk laat ik het zo zeggen, een volwaardig operator die het hele proces heeft doorlopen om uiteindelijk hier terecht te mogen komen. Attentie, dik, melden, meetvader. Zo, het zit erop. Deze mag weer eraf. En dan gaan we weer terug naar de studio voor de aftertalk. Zo, daar zitten we weer voor de aftertalk. En we gaan gelijk de foto's bespreken. We zijn natuurlijk hier begonnen en dit zijn mijn favoriete foto's. Nou, dit zijn de foto's dat hij het rondje aan het lopen is, dat hij aan het controleren is. En bij deze foto's vind ik het leuk dat je ook nog wat van de omgeving ziet. Dus dat je echt iets ziet van het gebouwtje waar we bij stonden. En dan heb ik natuurlijk ook nog een close-up gemaakt. Want dat maakt het toch nog wel wat dynamischer. Nou ja, daarna gingen we het bruggetje over om naar de volgende plek te gaan. En alleen al dat bruggetje overgaan op zo'n industrieterrein, ja, dat vond ik wel de foto waard. Dus dit dan mijn favoriete foto van. En waarom? Eigenlijk weer het lijnenspel. In zo'n fabriekomgeving vind ik het gewoon heel tof dat je heel veel lijnen hebt. Dus lijn. Moet je wel goed opletten dat het onderwerp wel nog goed in beeld is. Maar het lijnenspel dat staat toch wel echt centraal in deze shoot. Nou goed, dan gingen we hier naartoe. Daar hebben we nog een aantal shotjes gemaakt waar die bezig is. En daarna gingen we verder, want we gingen de fabriek in. Nou goed, zoals ik al aangaf, ik had echt wel een lampje nodig, want ja, je ziet toch echt dat het heel donker is. En dan kun je een aantal dingen doen. Je kunt flitsen, je kunt de ISO omhoog gooien, je kunt van alles doen. Maar mijn oplossing vandaag in deze shoot was om het lampje erbij te pakken, continu licht aan te zetten. En precies daar waar Peter stond te belichten. Dus daarnaast heb ik eigenlijk die rauwe industriële sfeer gelaten en ik heb hem extra opgelicht. En hoe het nou uitziet zonder en met lampje, dat heb ik ook voor jullie. Hier zien jullie een foto zonder het lampje. En hier zien jullie een foto met het lampje. Mijn voorkeur gaat uit naar die met het lampje. Het kan ook zijn dat jij thuis zegt, ik vind het toch wel tof als het wat grauw, wat ruwer is. Dat kan, maar dit is het verschil wat je dan kan maken. Nou, daarna gingen we natuurlijk weer verder. Dan hebben we hier nog een aantal foto's gemaakt. Weer van, wat is hij aan het doen? Waar kijkt hij naar? Wat doet het beroep ernaar? En daarna dacht ik, hey, dit is wel echt de ideale plek om hier portret te maken. Nou goed, dan heb je een aantal dingen wat je kunt doen. Je kunt gewoon recht toe, recht aan fotograferen. Dan krijg je dit shot. Dat vond ik dus niet mooi, want dan zie je die paaltjes en ja, je ziet die omgeving wat minder. Dus wat ben ik gaan doen? Ik ben lekker op de grond gaan liggen, kijkerperspectief erbij gepakt, omhoog en dan krijg je echt de hele industriële sfeer. Dus je hoeft vaak met houding niet veel te doen. Kijk heel goed waar je zelf staat.
En dan is dit mijn ideale foto van. We gingen toen weer verder, want we gingen nog de kwaliteitsronde doen. Maar voordat we dat deden, keek ik nog even achterom en heb ik even deze foto van het terrein gemaakt. Maar goed, toen kwamen we toch aan bij de kwaliteitscontrole. En daar hebben we ook weer gekeken van hoe wordt het dan gemaakt. En daar heb ik nog een aantal shots van gevarieerd in hoeken. Dat zullen jullie ook in deze foto's zien, want dit zijn mijn favoriete foto's. Nou, dit was de fotoreeks van het beroep procesoperator. En tevens ook de allerlaatste aflevering van Fotogeniek op RTW Parkstad. Ik hoop dat je het ontzettend leuk hebt gevonden. Ik heb het heel leuk gevonden om 3 jaar lang dit te mogen doen. En ik zou zeggen, blijf me lekker in de gaten houden op social media, want ik kom vast nog wel met iets leuks terug. Ik sluit af met een joejoe!